Hey, ik ben Neumer. Hey, ik ben Nina. En ik ben Bart en dit is Honk. Dit is een plek waar kinderen van 9 tot 14 jaar uit de wijk altijd welkom zijn voor toffe activiteiten na school. We zitten hier in Eindhoven-Woester-Zuid, maar ook in Tilburg en Helmond. Of je nou van sporten, knutselen of gamen houdt, bij Honk ben je altijd welkom. Je komt hier andere kinderen tegen van verschillende scholen uit de buurt. En wij zijn er altijd om mee te doen of je te helpen. Wij zijn aan het kijken hoe naschoolse interventies echt een verschil kunnen maken voor jongeren. We hebben gekeken naar bewezen effectieve aanpakken en we zijn lessen uit die aanpakken hier aan het integreren in het Honk-programma. We kijken wat werkt en we gaan die lessen met heel Nederland delen. Bij Honk delen we een droom. En die droom is dat we samen in lokale partnerschappen zorgen dat alle kinderen gelijke kansen krijgen. Vanuit ASML zijn we trotse samenwerkingspartner en aanjager van dit project. We zijn gestart en samen gaan we de komende jaren aantoonbaar verschil maken. Honk groeit steeds verder. Wil jij meedoen, een honk bouwen in jouw stad of meehelpen? Kom een keer langs bij Honk Tilburg West, Woensel Zuid of Helmond. Check onze website en dan zien we je snel.